Welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik echt iets nieuws testen. Iets wat ik nog nooit heb getest, wat ik nog nooit heb gezien. Iets totaal nieuws. En ik denk dat volgens mij dit ook echt gewoon de eerste keer dat een merk met zoiets is uitgekomen. Maar Ardell is uitgekomen met wateractiverende nepwimpers. Dat houdt in dat de wimpers geen lijm nodig hebben. Je hoeft dus geen lijm te gebruiken. Het zijn ook geen magnetische wimpers met een magneetje of zo. Ze worden gewoon geactiveerd door water. Dus er zit soort van al lijm op. En als je dan de wimper in water doet, dan wordt de lijm geactiveerd en kun je gewoon de wimpers opplakken zonder dat je ook maar iets hoeft te gebruiken van een aparte lijm of zo. Nou, toen ik dit zag, ik dacht echt, dit is echt iets nieuws. Dit ga ik echt testen. Tenminste, volgens mij is het iets nieuws. Als dit al eerder is gemaakt, let me know beneden in de reacties. Maar ik heb zoiets nog nooit gezien. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe dit gaat werken. Ik ben een beetje sceptisch, want water, ik snap niet precies hoe wimpers in water doen. Zich gaat laten plakken op mijn ogen. Plus, ik ben ook een beetje bang dat ik de hele wimper ga verpesten als ik het in water doe en dat er water overal komt en dat soort dingen. Maar ik heb er al één video over gezien van Sof en bij haar ging het in de video echt helemaal goed. Dus ik hoop dat het gewoon ook gaat werken voor mij. Iets wat hierop lijkt is ook de magnetische wimperstrand. Magnetische wimpers heb ik iets van 2 of 3 keer getest. Dat ging niet altijd helemaal goed. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dit gaat werken. Ik ben echt van de neppe wimpers. Ik hou van neppe wimpers. Dus zodra er iets nieuws komt omtrent nepwimpers, wil ik dat gelijk proberen. Dus dat is wat we vandaag gaan doen. Ik ga denk ik ook een full day wear test doen om te zien of ze ook echt de hele dag goed blijven zitten. Pak er iets lekkers bij, iets te eten, iets te drinken. Vergeet ook niet alvast te liken en te abonneren. Daar help je mij enorm mee. En dan blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Nou, ik heb basically echt mijn hele make-up al gedaan. Het enige wat ik dus nog niet op heb is nep wimpers. Die ga ik dus zo meteen opdoen. Ik zal even snel vertellen wat ik op mijn lippen heb. Ik heb deze lipstick op van L'Oreal in de kleur 655. Is echt een hele mooie kleur. Lijkt echt heel erg op mijn achtergrond. Oké, de wimpers. De wimpers zijn dus van Ardell. En ik heb hier een paar wimpers. Dit zijn dus de Ardell Aqua Lashes. En ik heb de stijl 345. Je hebt hier 4 stijlen van. Ik heb deze wimpers besteld bij themakeupspot.nl. Maar bij de makeupspot had je wel maar 2 stijlen. Dus ik weet niet waarom de andere 2 er nog niet zijn. Misschien dat ze nog komen, want ze zijn echt vrij nieuw. Maar voor nu zijn er pas 2 stijlen. En ik heb de stijl 345. Deze lijkt heel veel op mijn wimpers die ik heb uitgebracht met Boozy Shop. Voor de mensen die het nog niet weten, ik heb mijn eigen wimpercollectie met Boozy Shop, waarin ik 3 stijlen wimps heb uitgebracht. Een van die stijlen is Fab Lash. En ik moet zeggen dat die heel veel op deze lijkt. Kijk even hoeveel deze wimpers op elkaar lijken. Ze zijn echt gewoon bijna identiek. Dus vandaar dat deze stijl mij gelijk aansprak. De andere stijl die te koop is iets meer naturel. Maar ik hou altijd wel van een klein beetje heftig. En dan hier achterop zie je een paar ogen met de wimpers. Ik ga ervan uit dat dit ook echt de wimpers zijn, maar misschien ook niet. Misschien is dit gewoon een standaard fotootje of zo. I don't know. De wimpers zijn ook echt betaalbaar. €6,99, €7. Ardell is altijd wel betaalbaar, dus deze wimpers gewoon ook weer. Ik zal heel eventjes snel voorlezen wat erbij staat over de wimpers. De Ardell Lashes Professional Aqua Lashes geven je binnen enkele seconden prachtige wimpers en dat zonder lijm. Ja, echt. Dit dankzij een door water geactiveerde band, ideaal voor beginners of voor iedereen die haast heeft. Je brengt de Ardell Aqua Lashes in 3 eenvoudige stappen aan. Je knipt ze eventueel op maat, dompelt ze onder in water en brengt ze aan. No tape, no glue, no hassle. De lashes hebben een zwarte band en zachte fijne tabs, toelopende wimperhaartjes die mooi samensmelten met de eigen wimpers. De 345 Aqua Lashes zorgt voor lekker veel volume en lengte en hebben een ronde vorm met dicht op één gepakte wimperhaartjes om alle aandacht op de ogen te vestigen. De afgeronde vorm is langer in het midden, korter in de hoeken en het mega volume creëert een oogverblindend effect. Nou, dat is dus ook wat ik zei. Dit is de meer heftige stijl en de andere stijl die ze verkopen is meer naturel. Oké, dus het is echt de band die wordt geactiveerd door water. Dus op de band zit iets van lijm en dat is gewoon droog. Maar als het in water gaat, wordt het een beetje zo plakkerig. Dat had ik ook in die video gezien van Sof. Dus ik ben zo erg benieuwd of dit ook gaat werken bij mij. Ik heb vaker gehad dat ik in video's zag dat het goed ging, maar wanneer ik het deed, ging het een stuk minder goed. Dus ik hoop dat dat niet het geval gaat zijn vandaag. Ik denk dat het handigste is als we even inzoomen op de ogen om alles beter te bekijken. Oké, jongens, daar zijn we dan lekker ingezoomd. Ik heb ook al mascara op. Mascara is heel belangrijk als je nep wimpers op gaat doen. Want als je geen mascara op doet, dan gaan je wimpers, je echte wimpers, niet inblenden met de nep wimpers. En dan als je de nep op doet, zie je gewoon letterlijk jouw echte wimpers er zo onder. En dat is echt niet mooi. Je wilt echt dat ze samensmelten. Dus daarom heb ik al mascara op. Je kunt er ook voor kiezen om nep wimpers op te doen en daarna pas mascara. Maar dat doe ik persoonlijk liever niet, omdat ik dan de hele nep wimpers ook verpest met mascara. Dus ik
doe het altijd van tevoren. En dat is ook gewoon echt wat ik jullie allemaal adviseer. En ik heb ook een heel dun lijntje waterproof eyeliner gedaan. Ik heb ook echt waterproof gedaan, omdat ik met water ga werken. Ik weet niet waarom. Ik dacht, dat is misschien gewoon wel handig. Oké, jongens, dit zijn dan de wimpers 345. Let's do this. Je moet ze wel altijd eerst knippen op maat. Er stond dat je dat eventueel kunt doen, maar eigenlijk moet je dat gewoon altijd doen. Want nep wimpers zijn altijd heel erg lang. En dat is expres, omdat ze voor elke oogvorm moeten werken. Dus je moet ze gewoon knippen op jouw oogvorm. Ik moet ook altijd knippen, want ik heb vrij kleine ogen. Kleine ronde ogen. Geen lijm hoeven te gebruiken lijkt mij echt ideaal. Scheelt je ook weer geld. De lijm die ik gebruik is 10 euro. Is toch weer iedere keer 10 euro. Ik gebruik by the way altijd deze zwarte wimperlijm van Queen Tarzi. Dit is echt de beste wimperlijm ever. Oké, ik haal ze even uit de verpakking. Ik wilde serieus gaan zeggen, je krijgt er geen lijm bij. Duh, dat is het hele ding. Dit zijn dan de wimpers. Ze zien er echt heel erg mooi uit. Ik draag nooit Ardell wimpers, want ik vind ze altijd veel te naturel. Maar deze zien er op zich wel gewoon echt goed uit. Wat me wel opvalt is dat de band heel erg lang is. Kijk, zie je hier? Het steekt echt helemaal zo uit. Dat valt me wel echt op. Ik weet niet waarom dat echt is, maar ja, dat valt wel echt op. Maar dat moet je dus echt helemaal eraf knippen. Oeh, hij voelt echt heel hard aan. Oh my god, dit is zo raar. Het is echt helemaal niet echt flexibel. Het voelt super stroef en hard aan. Dat is heel erg apart. Ik ga even een stukje knippen, want deze zijn echt veel te lang. Kijk, zie je dit? Als je te lange wimpers opdoet, dan gaat het helemaal zo hangen. Dat wil je echt niet. Dus altijd knippen. En knip ook altijd de buiteinde, niet de binnenkant. Oké, ik denk dat hij zo wel past. Ja, even kijken. Deze kant. Ja, dit past zo denk ik ook perfect. Ik besef me net dat ik hier geen water heb. Ik ga even een bekertje met water halen, jongens. Dat is misschien wel handig. A few moments later. Oké, ik heb hier een schaaltje met water. Dus daar ga ik ze in doen. Maar hoe lang moet ik dan wachten of zo? Er staat ook niet echt een uitleg bij. Er staat wel foto's van dip het in water. Maar moet ik het gewoon in water dippen en gelijk opdoen? Of moet ik even wachten? Of wat moet ik doen? Ik ga eventjes kijken of ik online wat meer informatie kan vinden. Oh, op Beauty Bay heb je de wimpers ook. Oké, hier staat bij Directions staat dat je hem gewoon dus in water moet dompelen. En dan eventjes moet wachten totdat het zo een beetje zo plakkerig wordt. En dan moet je ze opdoen. Dus eigenlijk gewoon basically als hoe je het ook zou doen met normale lijm. Je brengt de lijm aan en je wacht even totdat het zo plakkerig wordt. En dan breng je het aan. Dus dat gaan we gewoon even doen. Oeh, ik vind het zo raar. Ze zijn echt totaal niet flexibel. Moet ik ze misschien eerst flexibel maken of zo? Je ziet gewoon de lijm wel zitten. Je ziet zo een beetje een witte doorzichtige rand hierop zitten. Kijk, ik weet niet of je het heel goed ziet op beeld, maar zie je daar zo die witte rand? Ik denk dat dat echt zo de lijm is. Oké, gewoon in water dompelen. Maar verpest ik dan niet de hele wimper of zo? Ik weet het ook allemaal niet, jongens. Oké, ik heb ze gewoon nou in water gedompeld. Moet ik dan nou gewoon eventjes wachten of zo? Kijk, nou is de wimper ook nat. Oh my god. Ik ga het gewoon echt helemaal behandelen als normale lijm. Oeh, hij is echt plakkerig. Ik ga stuk. Hij is gewoon echt plakkerig. Oké, ik denk dat ik hem gewoon op kan doen. Het is super plakkerig. Wat is dit? Oh my god. Oké, het plakt echt super goed vast. Het is echt heel erg plakkerig. Het is in ieder geval al een stuk beter dan magnetische wimpers. Dat kan ik jullie al wel vertellen. Wow, kijk even jongens. Het zit gewoon echt helemaal goed vast. Gewoon, het voelt ook niet raar. Het zit echt heel erg goed vast. Het plakt echt heel erg. Ik wil gewoon bijna zelf zeggen dat het gewoon beter vast zit dan met normale lijm. Het is echt heel erg plakkerig. Oké, nou dat ging top. De wimperstijl is ook heel erg mooi. I love it. Het is heftig, maar nog wel soort van naturel. Tenminste op mijn ogen. Het verschilt per oogvorm. Oké, dan ga ik nou de andere wimper ook doen. Oké, jongens, we gaan weer gewoon in water dompelen. Eventjes erin laten. Zo. En dan weer blazen. De wimper wordt ook heel erg nat. Dat is wel echt een beetje vervelend, maar whatever. Oké, ik denk dat deze ook wel plakkerig is. Ja, deze ook plakkerig. Dan ga ik deze ook opplakken. Oké, deze linker plakt op zich ook gewoon goed vast. I love it. De wimp ziet er echt heel mooi uit. Dit is echt een wimperstijl die ik echt gewoon zou dragen voor mijn meer alledaagse looks. Het plakt gewoon helemaal goed vast. Alles zit goed vast. De hoekjes zitten ook gewoon goed. Dus ik heb echt niks te klagen. Ik zie alleen niet hoe dit makkelijker zou moeten zijn voor beginners. Want qua stappen en handelingen is er niks anders. Dus het is still the same. Dus het is niet per se makkelijker voor beginners zoals online stond. Wat ik ook altijd doe om nep wimpers beter te laten inblenden is een zwart oogpotloodje aanbrengen in de bovenste waterlijn. Want kijk, zoals je kunt zien is er hier zo een randje. Je huid en dat is niet mooi als je dat ziet. Dus als je die zwart maakt, dan lijken je wimpers ook voller. En ik breng ook weer eventjes wat eyeliner aan hier zo om het weer mooi strak te maken. Ik gebruik mijn Essence Waterproof Liquid Ink Eyeliner.
Oké, nou dit is het dan. Ze zitten er helemaal op. Het ziet er echt gewoon super goed uit. Ik ben er helemaal enthousiast over. De lijm is echt heel erg plakkerig. Dat is echt toppie. Ik weet niet of ze ook herbruikbaar zijn. Dat staat er niet op. Ik denk het wel. Maar dat gaan we zien aan het einde van de dag als ik ze eraf haal. Maar volgens mij is het gewoon wel herbruikbaar. Jongens, kijk even hoe mooi. Dit zijn echt letterlijk de eerste Ardell wimps die ik echt zou dragen. Los van het feit dat ze met water worden geactiveerd. Gewoon de wimperstijl vind ik heel erg mooi. Ik ontvang ook heel vaak Ardell wimpers in PR en ik doe ze eigenlijk meteen altijd gewoon allemaal weg omdat ze altijd veel te natuurlijk zijn voor mij en ze gewoon niet te zien zijn als ik ze opdoe. Maar deze stijl is echt heel erg mooi, dus I love it. Het zit gewoon helemaal goed. Ik ben er gewoon helemaal enthousiast over. Oké, jongens, ik ga dus deze make-up look en wimpers de hele dag oplaten. Het is nou 1:30. Kijk, het is nou 6 minuten over 1:30 'smiddags. Dus ik heb nog echt een volle dag om het helemaal op te laten. Voor nu zit het echt heel erg goed. Deze wimper zit iets beter dan deze wimper, maar ze zitten al met al gewoon beide gewoon wel goed. En I love it. Dus ja, dan is het voor nu gewoon klaar. Ik ben heel erg enthousiast. Ik hoop gewoon dat ik dat aan het einde van de dag ook nog ben. Dus ik zie jullie straks weer. Oké, jongens, ik zit nou in de auto en ik dacht ik doe even een snelle update. Wimper update. Het is nou 8 uur en de wimpers zitten echt nog heel erg goed. Alles zit nog goed. Er is geen enkel hoekje losgegaan of midden of wat dan ook. Het zit gewoon echt nog helemaal perfect. En ik ben echt in shock. Dus ja, het gaat nog helemaal goed. Ze zitten er echt al nou een aantal uur op. Echt best wel lang. Ja, I love it. Oh, het is groen. Ik moet gaan. Oké, mensen. Het is nou 10:15 s'avonds. Dus we zijn echt een volledige dag verder. Ik ga nou mijn make-up eraf halen. Dus dit is de laatste check-in. De wimpers zitten er nog gewoon echt helemaal op. Ze zijn er letterlijk niet van afgegaan. Zie je dit? Ook de hoekjes zijn er niet van af. Alles zit helemaal goed. Dit oog is ook gaan tranen. Niet door de wimpers. Had een andere reden. En toch is de wimper gewoon niet losgegaan. Zie je dat? Ik kan er ook gewoon een beetje aan trekken. En ze gaan alsnog niet los. Ik heb echt geen enkel probleem gehad. Mijn ogen zijn niet gaan irriteren. Niks. Dus ja, I love it. Ze zijn gewoon echt heel erg goed. Ik heb er echt niks op aan te merken. Ze zijn ook herbruikbaar. Want dat heb ik gezien in die andere video. Als je ze gewoon weer nat maakt, dan wordt het gewoon weer plakkerig. Ik ga ze er nou afhalen. Ze zitten wel echt heel goed vast. Oh my god. Oké. Deze is eraf. Oh mijn god. Normaal kan ik mijn wimpers er echt gewoon zo afhalen. Maar dit. Woe. Oh, ik denk dat ik hier een wimperhaartje heb meegetrokken. Ja, ik zie gewoon mijn wimperhaartje hier. Zien jullie dit? Kijk dit. Oké, ik zou voortaan deze niet zo aftrekken. Maar gewoon echt iets van oogmake-up remover gebruiken of zo om ze af te trekken. Oh my god. Ik heb gewoon mijn eigen wimper een beetje meegetrokken. Wat een gezeik. Oké, ik ga ze weer even een beetje nat maken om te zien of ze echt weer gaan plakken. Ik sta hier gewoon bij de kraan. Oké, ik heb nou deze wimper weer nat gemaakt. Ja, hij wordt weer helemaal plakkerig. Het is gewoon echt herbruikbaar. Kijk, hij plakt ook gewoon weer vast aan mijn hand en zo. Dus ze zijn gewoon herbruikbaar. Ik weet niet voor hoe vaak, maar hij is in ieder geval 2 keer herbruikbaar. Ik denk zeker wel een aantal keer. Dus dat is ook echt top. Mensen, deze wimpers zijn echt goedgekeurd voor mij. Ik zou ze zeker proberen als een van de 4 stylen jou mooi lijken. Ik vind ze echt heel erg fijn. I love it. En je hoeft geen lijm te gebruiken, dat is ideaal. Het enige wat wel echt minder is, is als je geen toegang hebt tot water, zoals ik. Ik maak me altijd op in de zolder. Ik heb daar geen water. Dus dan zou ik heel de tijd naar beneden moeten gaan om water te halen. Dus dat is het enige wat vervelend is. Maar als jij gewoon zit op een plek waar een kraan is en waar gewoon water is, dan is dat geen enkel probleem. Dus ja, ik raad ze gewoon aan. Ze zijn echt heel erg goed. Ze hebben gewoon de hele dag goed gezeten. Nou, dit was het dan voor vandaag. Vond je het leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!